pretty fast. You don't stop and look around every once in a while, you could miss it. Doe je ogen open of je mist wat dat er gewoon is. Of je klikt op iedere link die maar bestaan is. Ze helden op internet, maar in het gevecht niet zo gevaarlijk. Lijkt de man in het gevecht en deur verkocht dan echt de zorgen weg. Er zijn niveaus aan dit systeem van onbehagen, waarvoor hij het weet dat de massa angst al toegeslagen. Rattenvangers zonder daad voor een job en koepels maar een fake veiligheid. Uze ijdelheid is zo'n gewapen tegen propaganda. Zo doe je zoetjes slapen, maar nog zoveel info genegeerd en doe de troe verslagen. Politiekers zijn alleen en nog maar hobbyisten die dan al de echte zaken in de voeten van. Polarisatie, het is al een heldspel. Niet iedereen laat hem vangen, maar meer dan de helft wel. Dit verstrikt, het heeft me goede relling. De grootste ziekte van vandaag is verspilling. We verspelen dit, verspelen eten, we verspelen zes. Tussen bongebons, omdat het dus niet echt kan schelen. Alles geen das is wegwerp, ons al vervangbaar en ruilbaar. Bezighoudingstherapie, laat dus Netflix en chill wegdriven in de clown van uw onderdrukkers en uw soppers te veel te vertrouwen. Maar berouw komt voor de val en laat dus concluderen dat we op het randje van een filter dunne koorden balanceren. Ik snap niet dat al zo ver is kan komen. Met elke stad al zetten, houden verder van de bron. Vergiftigen de ziel en personeel is dat de hele wereld weet en nog de kudde volgt. Ik snap niet dat al zo ver is kan komen. Met elke stap al zetten, houden verder van de bron. Vergiftigen de ziel en personeel is dat de hele wereld weet en nog de kudde volgt. Hoed je hoofd erbij, laat je niet zomaar manipuleren door de overrit of in de long run. Speel je de focus kwijt die nodig is voor het overleven in een zieke maatschappij. Passeerde zo vluchtig, maar niet een hof voorbieder hand als aangevangen zijn. Dat is onbetwistbaar, al is de nutgestelde effecten niet onmiddellijk zichtbaar, maar het borrelt onder het oppervlak. Laat je niet misleiden, het hangt al in de lucht en de ratio blijft verspreiden. Ze maken kunstverslaafde levensloze varia, gevangen vanaf de eerste dag, vanaf de eerste pagina op net. Betoverd door hyperrealisme, gesterkt door promoten van individualisme. En nou eens eenzaam voelen, gebron, zijn er genoeg prelaria te kopen in de webshops die tijdelijk de leegte vullen. Maar het had toch groter maken, dus je moet de sommen maken wat dat het je echt kost. Is juist de geld expenderen, spendeer je dit of geef je stek voor stek je ziel weg aan onethische bedrijven. Fret je teten zonder voedingswaarde en slik je bucht en zie je stop met weerstand te bieden omdat het niet lukt. Pas op wat je mee bezig goed, want dat je zonder reden bezig goed is er zekere reden dat je bezig goed. Geprogrammeerd, al je keuzes in een vorm al gemaakt uit de gevaren van het systeem blijf onderschat. Yep, I've said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. You don't stop and look around every once in a while. You could miss it. Ik snap niet dat al zo ver is kan komen. Met elke stap al zetten, houden verder van de bron. Vergiftigen de ziel en personeel is dat de hele wereld weet en nog de kudde volgt. Ik snap niet dat al zo ver is kan komen. Met elke stap al zetten, houden verder van de bron. Vergiftigen de ziel en personeel is dat de hele wereld weet en nog de kudde volgt. Watch your back.